Le enseñaremos a Arenita que somos tan rudos como ella. El camino se suavizó. Nou Lasse, Nou, eens even opletten. Ja. Oké. Dan moeten we aan deze kant. Ja. Jij kan hem als het goed is uittrekken. Ja, we hebben naar de voorkant in. Nee, ja, de voorkant staat goed. Oh ja, het zit goed. Ja, keurig. Tadaa! Nou, nog dubbel dak zo toch goed? Ja, dan komen we nog. Dan komen we ja. nog twee zijkanten aan. Ah ja.